Beste kijkers, ik ben Emiel van EP Auto Import. Welkom bij mijn nieuwe vlog. In deze vlog ga ik met mijn pa richting Bremen voor een Passat GTE. Ga ik met de jongens en meiden uit Friesland een rondje kaarten. En verkoop ik een Mercedes uit 1968. Dus plof lekker neer op die bank, zet die stoel lekker neer en kijk mee. Mooi Erik. Hey. Zijn we klaar hoor? Oh super, snel ja. APK-beurtje, 4 bandjes, kan die weer afgeleverd worden. Snelle Jelle, dankjewel. Dacht ik. Yo. Oké. DS3 weer klaar. In de vorige vlogs heb je kunnen zien dat de DS3 verkocht is. Hij ging naar Kapma voor een kleine beurt en APK. Echter bleken de banden op het randje te zijn. Ze waren uitgedroogd op de zijwang. Dus die heb ik laten vervangen voor nieuwe Goodyears. En dan de auto richting de trailer, want dit is het model met de terugroepactie voor de Takata airbags. Deze ochtend start ik dus in de DS3. Die gaat dus naar Veendam, naar Heden. En die zullen de airbags gaan vervangen. Daarna rijd ik door naar mijn pa. En dan gaan we richting Bremen voor de Passat GTE. Zo, onderweg naar adres nummer 1, Heden Veendam. De afspraak bij de dealer staat gepland voor morgen. Echter, vandaag ga ik toch naar mijn pa toe, dus zet ik hem er alvast neer. En dan kan ik hem morgen eind van de dag weer ophalen. Zo, sleutels afgegeven bij de receptie en dan kunnen we door naar Nieuwe Pekela. Ja, mijn grote vriend had ook weer dorst, dus die hebben we voorzien van wat litertjes diesel. Voor het eerst in een tijdje mijn pa even weer ophalen in Nieuwe Pekela. En misschien ook een van de laatste keren hier. Hallo. Oh, mooi tijd. Valt mee hè? Ja. Er was een eindje wacht er op jou. Hoe vind je dat? Echt? Oh, nee. Jo, lekker hoor. Waar staat hij dan? Doei, doei. Yes, we zijn weer onderweg. We gaan richting Bremen. Vanaf Pekela gaan we mooi bij Bellingwolde de grens over. Hebben ook geen controles. Zo, we zijn dus onderweg naar een dorpje achter Bremen. Ten noordoosten van Bremen ligt Worp, Zweden. En als dat goed is, staat daar een Volkswagen Passat GTE uit 2020 met een mooie kilometerstand van 85.000. Een hele mooie auto. Ja, deze man had ik al langer onder de knop. Althans de auto. En ook al meer contact mee gehad. Maar toen wou hij de auto nog niet aan mij verkopen. Later kreeg ik een bericht van hem terug. Of ik toch nog interesse had. Ja, en dan willen ze dus wel iets zakken met de prijs. Waardoor het dus ook interessant wordt voor mij om de auto in te kopen. En er ook een beetje aan te kunnen verdienen. Want anders reed ik hier natuurlijk niet voor de lol Duitsland in. Deze auto is mooi vol opties. Met panoramadak, origineel trekhaak. Mooi kilometerstand, super kleurtje. Alles klopt gewoon. Dus we gaan nu de kant op. We zijn er over 1,5 uur. En dan zien of dat het pareltje is die ik zocht. Het is vandaag heel mooi weer. Dus we genieten ervan. Jazeker pap, ik geniet er ook van. Het voelt soms zelfs als een dagje uit. En dan terug naar de Duitse realiteit. Even weer langs een bouwstellen. En dan via Oldenburg naar Bremen en bij Bremen over de 75 dwars door de stad. Inmiddels zijn we in Bremen aangekomen en het is hier vrij druk in de stad. Maar ja, we moeten er dwars doorheen om achter Bremen te komen. Wellicht kunnen we op de terugreis omrijden, ik weet het niet. Moeten we straks nog wel even zien, want dit is natuurlijk ook niet zoveel. We moeten nog een half uurtje, zijn we er. En achter Bremen weer het volle uitzicht over het platteland. Nog 9 minuten. En dan begeleidt Google Maps ons netjes door het dorp heen. Komen we in de woonwijk terecht en daar stond de eigenaar al op ons te wachten. Via WhatsApp had ik namelijk mijn locatie gedeeld aan de eigenaar. Dat geeft natuurlijk een stukje vertrouwen dat we onderweg zijn en dat we ook zeker komen. Zo, we zijn gearriveerd. En als we het te hebben voorgesteld, beginnen we natuurlijk met de controle van de auto. We moeten geen punten missen.
Daarbij hoort het uitlezen van de auto, natuurlijk controle van de technische aspecten van de auto en optisch binnen en buiten of alles in orde is. Als het kan, maak een proefrit. Daarbij voel je toch meer aan dan alleen als de auto stilstaat. In dit geval was de eigenaar met me mee. Houd even de camera voor me vast. We hebben een stukje 70 kilometer weggepakt en een stuk door de woonwijk. En in de tussentijd kun je natuurlijk allemaal vragen stellen aan de eigenaar om erachter te komen hoe zij met hun auto zijn omgegaan. Ja, en in dit geval in verband met het grootte van het gezin wouden deze mensen geen Passat meer, maar een multivan. Ja, en dan moet de Passat dus weg. Ja, en deze auto was gewoon precies zoals de eigenaar had gezegd. Daar was niks aan gelogen. En dan is het tijd om de administratie in orde te maken. Dat betekent de auto afmelden, geld overmaken en in Duitsland vul je een Kaufvertrag in. En een Kaufvertrag is op zijn Duits zeer uitgebreid en bevat alle details van de aankoop. Hier bij Straßenverkehrsamt Osterholz kan online afgemeld worden. Dat betekent dat de code van de Schein en van de kentekenplaten vrijgekrast moeten worden om de auto af te melden. Dus auto gecontroleerd, goedgekeurd, koopcontract getekend, betaald, auto afgemeld en dus opdagen en mee naar huis. Zo, we zijn weer op de terugreis en we hebben een pareltje op de auto. En zeker een echt pareltje, want hij is in het Oryx Weiss. Hele mooie kleur, parelwit. Heel mooi, hele mooie kleur. Van tevoren stond het niet bij de advertentie dat hij het Oryx Weiss was. Ik dacht normaal wit, dus dat is ook nog een speciaaltje. Ja, verder, auto klopt gewoon aan alles. Staat op frisse bandjes. Heeft net een beurtje gehad. Is gewoon onbeschadigde staat. Alles origineel. Ja, wat wil je dan nog meer? Dus zoek je een prachtige Passat met een panoramadak, origineel trekhaak en weet ik veel welke opties nog meer. Met een mooie kilometerstand van 85.000. Ja, dan moet je mij bellen. Hier staat hij. Op de terugreis leek de drukte in Bremen mee te vallen, dus we hebben dezelfde route weer teruggekozen. En op zich viel het reuze mee, maar mocht je een keer door een grote stad in Duitsland gaan, houd rekening met vertraging. Ja, en als we dan toch in Duitsland zijn en we hebben een boodschapje nodig, ja, dan gaan we natuurlijk even naar de Kaufland. Ja, en in Duitsland zijn de prijzen ook echt omhoog gegaan hoor, de laatste jaren. Maar in sommige dingen zit nog zo'n gigantisch verschil met Nederland, dat je gewoon denkt van, waarom? Zo, we hebben de boodschapjes weer binnen. Nu richting Nieuwe Pekela. Nieuwe Pekela. Zo, we zijn weer in Pekela. Dan hebben we de spullen uitladen. Ja. En dan kan ik zo weer door. Dat is een gezellige middag. Ja, vond ik ook, pap. Ja, Ja. Mam, pap. Jo. Doei! Dan kijken, hè? Groetjes thuis. Bij thuiskomst heb ik de boel lekker neergezet om de volgende dag de auto te kunnen afladen. Want de DS3 staat nog bij Heden in Veendam en de kinderen hebben nog vakantie, dus die gaan vandaag even mee. Dan maken we zo even een middagje bij opa en oma en kunnen we op de terugreis de DS3 weer meenemen. Wij zitten inmiddels in de Seat met de kar erachter. Gaan we richting Veendam, even langs opa en oma. En dan kan ik als het goed is op de terugreis de DS3 ophalen. Die staat nog bij Heden voor de airbags. Woe! Ja, het is natuurlijk nog steeds zomervakantie. Dus we doen even een middagje relaxed. Terwijl de auto in Veendam klaargemaakt wordt, kunnen we hier nog even lekker chillen bij opa en oma. Hier hebben we ons even een middagje vermaakt. Kon ik mijn pa ook nog even helpen met wat administratieve zaken voor de verhuizing. En dan konden we eind van de middag weer richting Veendam. En intussen heb ik een berichtje van Heden dat de DS3 weer klaar staat. Dus wij gaan richting Veendam. Mooi. Ja. En dan, nou ja, was mooi. Dus Ja. nou, Mooi middag. gaan we richting huis. Ja, doei. Volgende keer. Nou, doe gaan! We hebben de auto dus net opgehaald bij Heden, maar wat blijkt nu? Is de accu stuk. En ze hadden hem al opgeladen, maar daarna was het even plat. Dus die accu is gewoon op. Dus Rijp me nog even opgebeld in Roden. En daar hebben ze nog een accu klaar liggen. Dus ik ga nu naar Rijp me in Roden, halen we accu op. Dan naar huis, kits afzetten. En dan snel die accu er weer in. En dan kunnen ze hem vandaag nog ophalen. Want morgen hebben ze de auto nodig. Ja, deze accu had helaas het loodje gelegd. Dus accu eruit en zo gelijk een nieuwe erin.
Zo, inmiddels alweer op werk aangekomen. DS3 even afgeladen. En als het goed is komen de nieuwe eigenaren er zo aan. Even nog de kilometerstand even controleren. Dan kunnen we hem zo ten naam stellen. 88.346. En daar waren ze al. En de auto gaat mee richting Ten Boer. Zo, dus de DS3 eindelijk afgeleverd. Het zat een beetje tegen, maar het is allemaal gelukt. Als inruil een Chevrolet Spark. We moeten even wassen. Een sticker eraf. En het tijgerprintje van het stuur. En dan kan deze zo de foto, kan die ook mooi online. Oh ja, Echootje was leeg, dus die laten we ook even vullen. Ja, en ook de Passat heb ik even weer gepoetst. Die staat er weer helemaal netjes bij. De vorige eigenaar had hem al gewassen. Alleen toch nog even wat kruimeltjes erin en even de stofzuiger erdoor. Dus net even weer wat netter. Nou, nu loop ik nog even naar Kapma. Als het goed is staat daar de Spark en de aircopomp. En dan hebben we straks weer een koud aircootje in die auto. Want met dit weer is het wel even nodig, zeg. Woehoe, airco wordt weer koud. Zo, we zijn even naar het werk gefietst. Ik heb de Chevrolet nog op de foto gezet. Staat hij ook weer online. Stijn is ook druk aan het werk geweest. Ik heb de snoepjes uitgepakt en de koekjes. Ook belangrijk natuurlijk, als je langskomt, heb je een lekker koekje bij de koffie. Of pak je een lekker snoepje. Nou, wij fietsen naar huis, straks naar de kartbaan. Zo, ik zit nu bij Lammert in de auto. We zijn op weg naar Ulrum. Gaan we even over de kartbaan. Lammert heb je misschien al gezien, wellicht ook niet. Eerder, vorig jaar, een van de eerste vlogs, zijn we naar de Nürburgring geweest. Ja. Het is heel pittig. Het is echt heel heftig. Het is heel tof. Maar het is ook wel heel heftig. Als iemand iets niet kan, is dat racen. dus meneer die reed toen mee, lijkt bleek. Dus daar hebben we enorm om gelachen. Maar we zullen nu even kijken hoe we het op de kartbaan gaan doen. Ik ben heel erg benieuwd. Ja, ik ook. Komt vast goed. Ik denk dat ik ga winnen. Maar we gaan heen met het andere team van de Nürburgring. De jongens uit Friesland, die zullen hier ook komen. En dan hebben we even een middagje lol. Ja, laten we doen nu een poging tot inparkeren. Gelukkig heeft deze auto allerlei sensoren. Oh! Nou, ik heb dit overleefd. Nou. We zitten inmiddels aan tafel. Heb je er zin in, Lammert? Ik heb er zeker zin in. Wat is jouw naam? De Slome. Speedy. Ik heb nog niks. Hebben we nog niks? Jammer. Help even. De blonde. Dat past ook nog? Nee, weet je, ja zeker. Perfect. Ik dacht die jongen moet dikke XXL. Nee, dat Ja, Lammert, bereid je maar goed voor, want we gaan een Grand Prix doen. Dat betekent eerst een kwalificatie, halve finale en finale. We gaan met een mooi groepje van 12 personen de baan op. En met deze dames uit Friesland valt niet te sol op de baan. Vergis je niet. Het is een klein circuit, maar wel een leuke. Met een kombocht en een mooi rechtstuk voor de snelheid. De gemiddelde rondetijd ligt rond de 35 seconden. Behalve voor Lammert, want die rijdt als oude sok. Ja, en blijkbaar moest ik zelf ook nog even inkomen. Want met de kwalificatie was ik maar 8e. En na een korte pauze, wat sterke verhalen wisselen, beginnen we met de halve finale. En we zijn van start met z'n allen die eerste bocht door, zoekend naar een plekje naar voren. En voor mij ging ieder rondje net wat lekkerder, leer je het circuit wat beter kennen en krijg je je snelheid toch te pakken. En na ongeveer 15 rondjes te hebben geraced, mogen naar binnen, zijn we afgevlacht. En in die 15 rondjes hebben we Lammert ongeveer 4 keer ingehaald, dus hij maakte zijn naam wel waar. De slome misselijke geeft op. Dit gebeurt. Mooi. Komt vast goed, ik denk dat ik ga winnen. Op de Nürburgring misselijk en nu rijdt hij zelf eens ook misselijk. Hij snapte mij. Ja? Maar ik ben tweede geworden, 1200ste van de snelste tijd. Vind ik lekker. Word jij eerste? Ik start nu bijna achteraan, hè. Dus wel, Ja, ik start bijna achteraan als ene laatste, want we doen een reversed grid. Dat maakt het natuurlijk wat extra spannend, want degene die eerste was, staat nu mooi achteraan. En nadat Lammert heeft gefaald als coureur, doet hij maar een poging tot commentator.
En we zijn los. En de dames als eerste door de bocht. En dan gaat ze, en dan gaat ze, en dan gaat ze. Ja, en het was een prachtige wedstrijd. Iedereen ging er echt vol voor. Dus het was een heel gevecht om naar voren te komen. Ja, het mooie was dat we allemaal wel aan elkaar gewaagd waren. We gunden elkaar geen centimeter, maar hadden wel respect op de baan. Hoe wie je het? Ja, het laatste moet zien bellen. Och. Zoals jullie horen, lieve kijkers, de emoties, de emoties. Ik weet dat het nog geen vlag was. Ja, ik weet. Ja, ik dacht geen vlag was weg. Ik dacht oprecht ook dat het geen vlag was. Nou, ik moet je ook altijd eerst wakker maken, hè, met die gele vlag. Nou Emiel, hoe ging het? Ja, ging lekker. Zullen we zo eens even kijken op het scorebord? Dat zullen we even doen, ja. Dus er was nu wat minder verkeer op de weg, hè? Ik moet een momentje. Ja, ja. Emiel. Amolio. Ja, en dan gaan we door naar de prijsuitreiking. Woe! Hey! Woehoe! Nou, proost mannen. Even een post-race interview. Emiel, hoe ging het? Ja, heerlijk. Goed zo. Heren, hoe ging jullie race? Mooi, toppers. Ja, en zo'n geslaagd dagje sluit je natuurlijk af met een lekker hapje eten. Zijn we in de Klaver geweest in Marum. Allemaal. Zo, we hebben heerlijk gegeten en we gaan weer richting huis. Wat zeggen we dan? Op zijn Fries? Ontmoen. Ja, en dan gaan we door naar de volgende dag. Ik heb een klant voor de Mercedes. Dus ik heb de eigenaar van de Mercedes gevraagd om bij mij te komen, zodat we de auto hier goed kunnen bekijken. De koper de partij wil graag de auto ook nog even van onderen zien, dus hebben we hem even bij Auto Kapma op de brug gezet. En de koper was dan ook snel overtuigd van het feit dat deze echt nog wel in een goede staat verkeert. En na een korte onderhandeling heeft hij de auto gekocht. En de volgende dag kwam de klant terug om hem op te halen. En zijn we even naar Procar geweest om de auto ten naam te stellen. Ja, en zo komt zo'n auto weer bij de juiste persoon terecht. En hij is van plan er dagelijks gebruik van te maken, dus wellicht zie je hem nog eens een keer rijden. Deze auto komt van een liefhebber en gaat naar een liefhebber en gaat mooi weer de weg op richting Sneek. Ja, auto's verkopen is niet alleen maar euro's verdienen, maar is natuurlijk ook een heel stuk emotie. Dus ik heb ervan genoten. Ja, ik hoop dat jullie ook hebben genoten van de vlog. Ik rond deze vlog af. Dankjewel voor het kijken. Vergeet niet te abonneren. Druk dat duimpje omhoog en ja, geef een comment. Wat vond jij van deze auto en wat vonden jullie van de karten? Nou ja, dikke lol had ik in ieder geval. Dankjewel voor het kijken en tot de volgende. Oh, oh!